De 10e editie van de Admiraliteitsdagen vindt dit hier hoe dan ook plak. De jubileumeditie koerde al 2 jaar net teruggaan vanwege de pandemie, maar voor 2022 zocht het er vol goed uit. En de inhoud van het eerste weekend van september zal oors wezen als de voorgaande jaren. Dat zal echt het Maritiem Muzikaal Festival worden van wat is Friesland met Dokkum als podium, als hoofdpodium. En we zullen zorgen dat er volle meer een programma komt voor Rodai. Dus echt wat meer de familiefestivalsfeer. En dat daagt diverse commissies uit binnen onze organisaties om volle meer te samenwerken met elkaar, om activiteiten en muziek op elkaar aan te stemmen. Maar natuurlijk ook de horeca, want we willen lekker eten en drinken natuurlijk in zo'n weekend. Dus zo zult in Gruttelijn zit er nou vast die het uitzien. Festival, joh het goed. Het programma wordt op bepaalde plakken aanpast, zodat mensen jeder op de dag naar de stad komen. Het moet meer een beleving worden. Hij heeft een prachtige historisch Dokkum. En dat is net alleen nog de ziel en de markt. We hebben natuurlijk nog prachtige mooie plakken in Dokkum. En die willen wij eigenlijk nog volle meer gebruiken. Vorig jaar koer er op Lietse schaal, maar de weekend van de Admiraal nog wel wat in de Dokkumer binnenstad organiseren worden. Hoe dan ook, we maken er wel wat van. Dat hebben we natuurlijk vorig jaar hebben we toch de weken van de Admiraal organiseren in toch wel een hele bijzondere tijd. Dus wij hebben volste vertrouwen dat we feest hebben. En wij hebben beide net een glazen bal, maar we gaan er in ieder geval voor, absoluut.